Camping De Zeehoeve leidt bij Haans krek achter de Zeediek. Ze hebben in het verliezen wel flinke stormskeer gehad, maar als eigenaar Lambert Kleefstra van de Moon een controle maakt, liep het alle keren bot te vallen. Deze keer is het redelijk goed vroen. We hebben de nodige voorbereidingen getroffen voor deze storm. We hebben Auroene Man die hebben al even wat affiches bij het toiletgebouw opgehangen om mensen te waskouwen, want sommige schatten dat altijd een beetje verkeerd in. Werd toch de luiven al je kapot waaien en dat is zonde. Ik heb juist voordat het donker werd, hebben we nog bij iedereen langs geweest om nog even extra te waskouwen en dat heeft denk ik wel goed uitpakt. De meeste mensen hebben de luivels wel uitbrutsen en de voortent en werd toch er nou eigenlijk geen schade is. Wat ik geholpen had, is dat beziekers maar lietse kwetsbare tentjes al voortgaan winnen. En de oorgasten winnen goed informeren. Ik was zeker op de hoogte. Ik heb het via de camping vernomen. Ze hadden aanplakbiljetten opgehangen dat we maatregelen moesten treffen. Nou, op zich hebben we weinig moeten doen. We hebben de luifel in ieder geval ingedraaid en uit voorzorg de fietsen platgelegd, dat ze niet om konden waaien.